Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Foppe, eerst het meer gochme. Maar ontbreekt het sportclub Heerenveen gewoon net aan kwaliteit. Ik praat erover mooi de oortrainer van de Veensters Gert-Jan Verbeek en twee sportjournalisten. Maar een scherpe tong Gerard Bos van het Fries Dagblad. En nu eigen Heerenveen-watcher Roelof de Vries. Goejoen, dit is Bient Sport. Tweede kans van de wedstrijd is de eerste treffer. Die krijgt rood. Ja, dan is het 2-0 en is het afgelopen. Ja, heren, welkom. We zitten te zien naar het filmpje en dan begint de holle squadje bij de rode kaart van Joey van den Berg. Wie je in reed? Ja, 100% rood. Ja toch? Het was gewoon een hele domme actie. Ja, dat is niet de eerste domme actie van de Berg. En daarmee dupeert hij zijn team. Ja, al het hele seizoen. Het is een rode draad die zo langzamerhand door zijn seizoen heen loopt en misschien wel door zijn carrière. Ja. Hey jongens, want het seizoen dreigt, ja, er is vanzelfs van alles mogelijk in de Nederlandse Eredivisie, maar het dreigt wel een beetje als een nachtkeers uit te gaan, Gerard. Ja, maar dat hebben we toevallig gelezen toen we hier zitten hier met drukken zo. Hier is volle meer mogelijk geweest als ze wat meer op een goed moment wat meer punten pakt hier, omdat de subtop eigenlijk verdwenen is, subtop middenmoot, hè, zie je in elkaar. Dus ze zien best wat heugels tegen kent. Alleen ja, de flow eruit is. Ja, dan dat zoals bij meer clubs, ik bij Grenzen zo. Dan verliezen ze samen per achter elkaar. Hij is een van de laatste size won volgens mij. En ja, dan krijg ik het zakjes, ook met een Heracles. En volgens mij is er dan net zo vol meer te winnen. Nee, dan dreigt het dus die nachtkeers. Nou ja, het vreemde is dat ze er eisen qua punten onderhand nog net iets heel vier bij waar zitten. En dat het wat dat betreft nog wel mogelijk is. Maar als je wel heel goed gevoel krijgt, vooral als je de laatste wedstrijd, ja, dat het... Ja, vooral met name de wedstrijd in Utrecht, wie misschien wel een dieptepunt. Nou ja, de eerste wedstrijd in de Graafschap, de eerste helft van de Graafschap is Geert-Jan ik bij West. Dat wie ik net best. Je zorgt dat het zit er net in. Het komt er niet uit. Op een gegeven moment toch niet toe Foppe het even oernaam van. Nu zie ik wel naar Riegen wat minder het is anders, dat het wat beter ging. Maar ja, het is nou weer helemaal in elkaar geklapt. Het trouwen ligt het heel nog vod. Ja, Foppe die hier na ouder van de wedstrijd in SC Utrecht oer gochme, dat het hem daar vooral ontbreekt. Daar vreeg ik hem van de morgen ook even nooit op de training. Ja, dat is gochme. Ja, dat kan iedereen op zijn eigen manier uitleggen, denk ik. Hoe leg jij het uit? Hoe leg ik het uit? Ja. Als er just hoeveel goals wij uit ingoois van het Champions of van jezelf tjenhoorn, dat is ik denk wel 3 of jaar. Dat is voor mij is het ongelooflijk. Dus hoe steen je, wat doe je, hoe anticiperen wat het Champions doet, nou, dat soort dingen, daar ben we haast onnozel in. Ja, lastig. Ik vind het lastig om... Een stukje voetbalintelligentie, is dat het? Ja, ook. Ja, maar ook strijden. Ik denk dat ook bij Gochme is weer terugkomen op je plek waar je wil spelen. Als nou de eerste goal die we schenken hebben in Utrecht, dat wie op zich van Haller weer een prachtige paas. Maar als just hoe we uitverdedigen, we hier de bal, we hebben hem op een voet lezen en we kunnen hem oerlijk in de spelen. En we spelen weer precies naar de hoek waar de bal bij komt. Er wordt er net geschept, die is sneller dan die is sneller dan die goal. Nou ja, ik zeg je team, dan kan ik wel ophouden met trainen, want dit is onzin. Er is weer achter de feit nog. En dat zegt hij de hele ploeg toen ik komen. Hè. Dus dan best naar voort. Ja, Gert-Jan, kun je de frustratie van Foppe vaststellen? Ja, die kan ik me heel goed voorstellen, ja. Dat is eigenlijk dat zulke basale dingen fout gaan. Maar dat heeft natuurlijk wel een oorzaak. Wat is dan de oorzaak? Nou, dat heeft te maken met cultuur. De afgelopen jaren zijn zoveel trainers gepasseerd bij Heerenveen met allemaal een eigen idee over voetbal. De wijze waarop ze voetballers opleiden, de wijze waarop ze wilden voetballen. Dus het sterke punt van Heerenveen is eigenlijk altijd geweest dat ze uitgingen van eigen kracht. Dat ze een eigen idee hadden over hoe ze spelers opleiden. Een eigen idee hadden van hoe ze het spelletje zagen. Ja, en dat is natuurlijk jarenlang gebeurd door mensen die daar jarenlang voor het zeggen hadden. Hè. Dat was met Riemer van der Velde, dat was met een Foppe de Haan.
Nou ja, en ik ben daarin groot geworden. Dus toen ik het overnam van Foppe is er niet veel veranderd. Hè. Ik heb alleen maar mijn eigen dingen eraan toegevoegd. En dat met name in mijn persoonlijkheid. Maar daarnaast, hoe ga je om met mensen? Hoe ga je om met trainen? Hoe hard train je? Hoeveel train je? Met wie train je? Hoe innoveer je? Hè? Want we zijn ook altijd heel innovatief geweest bij Heerenveen. Ja, en daarna is er ik weet niet eens meer hoeveel trainers, maar ik geloof zelfs een seizoen geweest waarbij 4 trainers voor de groep hebben gestaan. Ja, dat komt de cultuur niet ten goede. En daarna is een cultuur die er is opgebouwd in heel veel jaren, wordt in enkele seizoenen eigenlijk overboord gegooid. Ja, en dan wordt het ook lastig met scouting. Hè? Want welke spelers moet je dan halen? Welke jeugdspelers breken erdoor? Hoe wordt er bij de jeugd nog getraind? Hè? Want ook daarin is natuurlijk behoorlijk wat mensen zijn weggegaan. En de mensen die er zitten, ja, hoe worden die aangestuurd? Hè? Dus dan heb je te maken met een totale voetbalcultuur die eigenlijk niet meer stabiel is, niet consistent. Maar ik ben beleid. Nou ja, dat heeft ook met beleid te maken. Uiteraard heeft dat met beleid te maken. Want de beleidsbepalers bepalen de cultuur. Die moeten de cultuur bewaken die er was en die er is. En als ze de cultuur willen veranderen, omdat ze beter willen, dan moeten ze ook zorgen dat ze dat bewaken en dat het ook beter wordt. En dingen die niet goed zijn, die moeten ze ook niet toestaan. Ja. Nog eventjes hoe het Gochme, jongens. Want ik hier net echt dat Luciano Slagveer echt terug hier wat Gochme nou is. Of leidt het om mij? Juist hoe hij het woord net kennen misschien. Nou, dat zou ik nog kennen. Maar hij hier doet strijdbaar. Ja, het is gewoon een beetje moeilijk om zo'n jongen die dan niet nog krijgt een paar weken eruit wedstrijd, blesseerd wedstrijd, komt waarom in de basis, om dan van hem te verwachten dat hij valt een enorm steen van buiten hoe dat de ploeg net goed steert of tactisch net goed is. Maar nog even dan de uitspraken van bijvoorbeeld Foppe de Haan en Ouderin van FC Utrecht. Hij zei van, er zit net meer in als dit. Nou, ik ben eigenlijk wel, ik heb hier een beetje het gevoel dat er een soort van knakkamer is of zo bij Foppe. Vooral na de wedstrijd, ik kan me trouwens ook wel voorstellen. Het is in Utrecht, want wie is verschrikkelijk mensen in Utrecht. Dat hij misschien, maar ik weet net hoe Geert-Jan de reactie hoe je daar als trainer mee omgeeft, Matte. Maar alsof er een soort knak bij hem kwam, is dat hij zo van oké, nou ging ik in de media wel wat meer hoe sissen hoe dat ze net toespelen, dat misschien wat teweeg brengen kan of zo. Want ik zoek me als speler misschien wel een beetje lullig viel later hoe Jimmy zijn wordt van, nou, ijs komt het er een beetje op deel dat ik net toe kan spelen of nou ja, een gebrek aan Gochme dan. En hij zei eigenlijk meer of meer ik van nou ja, het is nog meer dan een beetje kleer, net maar zo volle woorden, maar kan wel een beetje op. Maar Joet weet waar was, want ik weet ik ben fan en Joet hier ertoe dat er een vooruitgang zocht, hij zocht naar je dynamiek. Ja, ik weet net dat een wens, de vader van de gedachte is. Deze week, denk ik. Ja, maar naar Utrecht dus. Dus ik bedoel, ik heb net de indruk dat er nog zoiets is van het seizoen is nog klaar. Maar. Dat hij verlangt naar het einde van het seizoen? Nou ja, hij telt misschien wel aan, maar net dat er klaar is met deze groep volgens mij. Maar hij had er geen spiet van, dat hij erin stapt is? Nou, dat had er net zien mij zijn in ieder geval. Maar nee, wat is het in die, Geert-Jan? Nee, als ik met Foppe praat, dan gaat het niet over spijt hebben van. Ik denk ook niet dat hij spijt heeft. Daar is de man helemaal niet naast zoals ik hem ken. Hij heeft dat goed over nagedacht. Een hele bewuste keus geweest om erin te stappen. Het is ook een hele bewuste keus geweest om door te gaan na de winterstop. En dan zal hij daar ook nooit spijt van hebben. Het is wel zo dat ik denk dat naarmate het seizoen vordert en de stabiliteit er maar niet komt, dat hij wel een bepaalde vertwijfeling heeft. Hè, van waar moet ik nu nog? Hè, want het probleem is ook een klein beetje als een groep weet dat jij volgend seizoen weer weg bent. Ja, dan op een gegeven moment word je ook minder serieus genomen. Dan denken de spelers ook op een gegeven moment weer, en vooral de jongens die er tegenaan hangen of een keer gewisseld worden of wel in de basis, niet in de basis. En je ziet nu bij de beide spitsen. Daar heeft hij ook gekozen met een 4-4-2 systeem, wel eens een keer geprobeerd. Dan is hij op een gegeven moment voor Veerman gegaan en daarna voor hoe heet hij, Tevreden. Ja, en dat zijn dan de jongens die denken ook van, nou ja, we zingen het seizoen wel uit met hem. En volgend jaar zien we wel weer wie er voor de groep staat. Nou, ja, want wordt hij nog wel een serieus naam? Ja, natuurlijk wordt hij wel serieus naam. Maar ik wil niet dat hij niet serieus genomen wordt, hè, maar het is altijd zo, het gaat altijd om een paar procent. Hè, 1%, 2%. Ja, er wordt toch op een gegeven moment gedacht door spelers, hij is er volgend jaar niet meer. Hè, dus laat hem maar lekker lullen. Maar meestal begin ik wel zo, zijn leeftijd, de generatie, kloof. Speelt ze ook zo dingen of is dat onzin? Nou ja, volgens mij heb ik Guus Hiddink gisteravond nog gisteravond. Maar het wordt snel broekt als een soort maar dat is altijd zo. Kijk, en natuurlijk heeft Foppe op 70-jarige leeftijd niet meer de energie die hij had toen hij voor de tweede keer de kans kreeg bij Heerenveen. Toen was hij goed 50. Ik ben nu ook 53 en ik vind nu ook dat ik nog volop. Ik wil ook nog geen bondscoach worden omdat ik nog elke dag op het veld wil staan. Ja. Maar ik kan me voorstellen als je 70 bent, dat je er op een gegeven moment met alle energie die erin moet stoppen,
met alle stress die erbij komt kijken, wat vreet ook energie, hè, want dat heeft hij. Iedere trainer heeft stress, ook Foppe de Haan, ondanks dat hij al heel lang meegaat. Ja. Nou, en dat vraagt een heleboel. Hè. De buurt die weer op een gegeven moment met je meeleeft en de belangstelling die er is, dat kost gewoon ontzettend veel energie. En die heb je gewoon minder op 70-jarige leeftijd als op 50-jarige leeftijd. Ja. Dus natuurlijk speelt dat mee. Ja. En op het moment dat het zeker wat minder goed gaat, kost dat extra wat negatieve energie. Hè, negatieve vraagstelling, een negatieve wijze van voetballen, hè, omdat je weer verliest. Ja, dat kost gewoon meer energie als dat je op een gegeven moment alles van een leien dakje gaat. En je voelt je lekker, iedereen is Hosanna en loopt met blije gezichten rond. Het trainersvak haakt dan soms wel eens het idee, is voor zwier. Ik merk het dan zelf, ik kom Foppe die dan hier aan tafel zit en best wel kritisch is. Maar dan wil je hier moet praten. En nou je dan toch weer die functie krijgt als trainer. Dan ga ik toch ook het gevoel dat het toch iets verroert of zo. Die stress en die druk. Je bent altijd bezig met verbetering. Ja, ook al gaat het goed, dan nog wil je, dus blijf je kritisch. En kritiek is eigenlijk altijd positief bedoeld. Ja, omdat je mensen beter wil maken. Hè. Het is bedoeld om mensen te ontwikkelen. Nou ja, en dat zit bij Foppe wel heel erg erin. En dus maakt hij zich daar ook, maalt dat in zijn hoofd rond. En dan is het ook de onderwijzer die boven komt van, hoe kan ik nou die speler zover krijgen dat hij dat gaat doen, hoe ik denk dat het zou moeten. Ja, en dan heb je een speler en dan gebruik je de term gochme. En dan denk je van, dat zal iedereen kennen. En zo'n slagveer weet er geen antwoord op te geven. Ja, daar word je radeloos van. Dat kan ik me best goed voorstellen. Ja, hij zei het Joert ik, dat er het wel pittig ervaart. Zo, nou het einde van het seizoen. Ja, dat zal dan ik denk dat je het je bouwt ook een bepaalde hardheid op. Hè. Dus op het moment dat je in het vak zit, en jaar in jaar uit dat doet, dan zit je ook in een bepaalde tunnel. Maar dan bouw je ook een bepaalde hardheid op. En net zo goed dat je op een gegeven moment in training bent en je gaat trainen voor een 10 kilometer. Op het moment dat je steeds vaker en per dag meer kilometers maakt, ja, dan is het niet meer zo moeilijk om je ertoe aan te zetten. Maar die eerste paar keren dat je gaat trainen voor een 10 kilometer, is dat hartstikke lastig. Nou, Foppe is natuurlijk een aantal jaren er al uit. En dan in één keer midden in het seizoen zo met je erin vallen met alle problemen die er zijn. Want anders had hij het niet moeten overnemen. Ja. En dan had Dwight er nog wel gezeten. Ja, dat vraagt ongelooflijk hoop flexibiliteit en doorzettingsvermogen en wilskracht. Ja, maar hij is niet erop dat Lodewegers of de Haan nou een beetje hetzelfde probleem had als waar Lodewegers ik als in doen. Hè. Koert net onder praat krijgen, kind net overbrengen. Zit je in balans in het team? Nee, het is een heel jong team natuurlijk. Joey van den Berg is dan de meeste. Dat is geen excuus, want dat zijn alle teams in de Eredivisie. Ja, nee, oké. Maar die stabiliteit die komt er maar net in. En of het nou gochme is of iets anders. Misschien weer positiviteit. Hè? Misschien moet er wat meer positiefs inkomen. Ja, als je het der uur dan kun je eigenlijk maar iemand uitnodigen. En dat is dan... Harry Vermegen. Oh. De spelers van Heerenveen die gaan latje trappen. En de verliezers die moet zijn autosleutels inleveren. Hup, bij mij, boem. En die gaat in deze auto, deze trabant naar huis. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. And maybe I love you. Beep, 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 yeah. Heren, zijn we er klaar voor? Iedereen klaar? Allemaal klaar? Wie begint er? Jij, Joey? Nou, Joey, oké. Jij bent de eerste, daar komt ie. Hop. Ja! Die is klaar. Die mag niet eens niet meer meedoen, die hebben hem al geraakt. Oh, een lekkere trap zeg. Ja! Hé? Vond je niet? Kom maar, Mitchell. Nee, het is toch lastiger, die lat, hè? Ja. Ga jij hem doen? Ja, ga het doen. Beetje gevoel erin, hè? Ja, dat heb ik niet. Heb je geen gevoel? Op goed geluk. Op goed geluk? Man, wat is dat nou? Melder. Kavlan. Nou, die zat er aan te snuffelen. We hebben er pas 1. Nou. Hey, wat is dat nou? Wat is dat nou? Hey, speelt hij echt met jullie mee? Moet je eens luisteren, weet je hoe lang ik hier nou al sta? Ja. Er is pas eentje heeft ze geraakt. Ja, dit wordt 2. Het is toch treurig? Ja, vind ik ook. Ja, kom op dan. Ja, en dan wordt het nog treuriger. Hier, we hebben er pas 1. Hier, hij is de enige tot nu toe. Hier, die Van Aken. Toppie. Hup, klaar. Yo! Oké. Ja. Hey. Oh, Veerman. Er komt heel
goed uit met die lengte. Geen trabant hoor van jou. Nee, dat is beter, dat is beter. Nee. Zorg nou dat je die lat raakt. Ja. Oh, ja. En klaar. Ook weg. Geen trabant voor hem. Oh, maar ook, en droog ook. Hoeveel hebben we er nog? Ja! Oh! Ja! Oh. Ja, nou doe je net alsof het een normale zaak van de wereld is. Ze willen niet in de trabant naar huis, dat is duidelijk. Het is een enorme discussie. Kijk hier. Ja, hier, hoor even. Hier. Als jij deze erop tikt, Dan is het klaar. dan is Kenneth in de trabant. Precies. Fijn. Nou, wat een spanning, hé. Voel je hem? Ja. Nu! Wat een finale, zeg. Nou, Kenneth, kom maar. Autosleutels. Ja. Huppakee, inleveren. Fijn. En dan ga je de trabant in. Zo is het. Huppakee, jongen. Nou, ga je gang. Hup. Ja, daar gaat hij, hoor. Nou. Ja, daar gaat hij. Ja, duw hem maar. Duw hem maar. Ja, duw hem maar. Ah, daar gaat hij, hoor, Kenneth. Ja. Ja, ik ken het natuurlijk bij in de Trabant naar Hoesta de hele week. Want ja, misschien helpt het om in een soort van positieve flow te komen met Heerenveen. Nog even waarom naar je Foppe de Haan en de trainers. Want Foppe had wel eens zijn van dat Sto eigenlijk de ideale kandidaat bist. De ideale trainer bist van Sportclub Heerenveen. Maar hij wie amper uitsprutsen en hij is bijtekenen bij Bochum. Heeft u überhaupt nog twijfelen? Nee, maar nee, ik heb niet getwijfeld. In die zin, ik ben in gesprek met Bochum, dat heb ik Heerenveen laten weten. Die hebben kenbaar gemaakt dat ze graag een keer met mij in gesprek wouden voor ons seizoen. Ik heb gezegd van nou ja, ik ben nu in gesprek met Bochum en kom ik daaruit. Dan zal dat gesprek niet plaatsvinden. Nou ja, ik ben eruit gekomen met Bochum, dus het gesprek heeft niet plaatsgevonden. Nee. En de tweede kandidaat via Art Langeler. En dat weten we nou, dat je het ook niet terug, hè? Nou ja, het Eindhoven's Dagblad had er al duidelijk over. En uiteindelijk, hij zelf, die binnen uit uitkwam. Dus ik streep er nog aan Langeler. Ja, dus zij 3 keer een peteer hoorn en 3 keer ben ze eruit niet uitkwamen. En Nee. toen zei Langeler van jongens, als het zo lang wordt, dan hoeft het om mij ook niet Ik meer. vind het wel opvallend, Jer. Het gevoel is gewoon net goed geweest, denk ik dan. Onderling. Je moet toch een klik hebben, dat kan Gert-Jan Betters is, maar je moet er een goed gevoel bij hebben van beide kanten. En strijken met elkaar praat en het dan toch net dorst, dan heb het goede gevoel, dat denk ik nooit west. Nee. In mijn optiek. En Streppel, want die wordt dus nou neemt. Zou Streppel een goede kandidaat wezen? Geen flauw idee. Ik ken de profielschets van Heerenveen niet. Ik bedoel, als ze in eerste instantie bij mij uitkomen, dan kan ik me voorstellen dat ze een ervaren coach zoeken, die al gepokt en gemazzeld is. Nou ja, daar voldoet Streppel aan. Andere vergelijkingen weet ik niet, want ik weet niet hoe hij traint, hoe hij met mensen omgaat. Speelt het wel altijd met 3 onvallers? Ja, nou dat zou dus ook in de profielschets kunnen zijn. Hè? De wijze waarop hij zijn teams laat voetballen, de wijze waarop hij traint. Nou ja, Kijk, begrepen, ze scoorde daar bij Willem II een heel soort uit standaard situaties, uit corners. Dat is echt trainbaar, dat is dan ook de hoorn van de trainer, toch? De wijze waarop een ploeg speelt, is altijd de hand van de trainer moet daarin zichtbaar zijn. Ja. Maar dit was de zo is dat hij het nou net wordt. Waar moet het dan worden? Als Streppel het net wordt. Ja, waar moet het dan worden? In Henk de Jong. Hebben we nog een vierde keus? Ja, Want de trainer die dan komt, die weet in elk geval dat hij net de eerste keus is. Nee, ja, daarom. Of Maar wat is- maakt het dat wat uit van trainer Gert-Jan? Dat je weet van ja, die woont net en nu komen ze bij mij of speelt het dat nooit? Er zijn zoveel werkloze trainers, ik Ja, weet dat daarom. het niet uitmaakt. Als ze Nee. gevraagd worden, zijn ze lang blij. Ja. Ja. Wat misschien ook nog een optie is, want Timo Klompen, die Troskoen, of zit Timo Klompen nou een beetje in hetzelfde schuitje, best over 14 in linie zie je. Dus van eerst maar ervaring, ondervinding op dan bij Heracles. Nou, ik vind niet dat je het team van nu mag vergelijken met mijn trainerschap toen. Omdat ik al veel meer ervaring had als team. Ja, ook al veel langer bewust gekozen had om het trainingsvak in te gaan. Het team heeft dat eigenlijk pas na zijn carrière gedaan. Toen was hij eigenlijk nog niet zeker of het wel was. Hij is maar gaan proberen om te kijken of het wat was. Kijk, dus die ervaring die hij nu heeft, daar ben je nog lang niet op de ervaring die ik toen al had. En ik gaf net al aan, ik neem aan dat Heerenveen werkt met een profielschets. Dan komen ze in eerste instantie, hebben ze ook aan mij gevraagd of ik kandidaat zou willen zijn. Ja, dan kom je niet bij Timo Klomp uit. Nee, maar Timo had het zelf Of een Jaap Stam. Nee, ik net. Nee. Die moet er eerst maar Of ze ondervinding hebben op de dan. profielsets aangepast, omdat ze met die jongens die wel ervaring hebben en die uitkomen. Hè, met bijvoorbeeld een Streppel of een Ad Langeler. Dat zou kunnen, dat weet ik niet. Gaan ze wel een profielskets? Of ik een profiel Nee, heb nee, Van ja. Heerenveen? Heerenveen. Nou, dat zult toch wel?
Ja, misschien maakt Gert-Jan een maatje, dat kan natuurlijk ook. Ja, maar de profielschat, ja, zullen net van een trainer wezen, maar een soort ondervinding. Ja. Maar dat is nou in Duitsland, de tweede Bundesliga, en daar heeft het er geweldig naar het zin, toch? Anders had ik niet bijgetekend. Ja, wat maakt het nou geschikt voor het Duitse voetbal? Volgens mij was ik ook wel geschikt voor het Nederlandse voetbal. Ik bedoel, ik heb bijna bij alle clubs, behalve Feyenoord, al mijn doelstellingen gehaald. Die door de club 4 jaar lang bij Heerenveen, 4 jaar lang bij Heracles, 3 jaar lang bij AZ. Maar toch, het viel gewoon elke keer die denken van Gert-Jan Verbeek in de Bundesliga, dat past gewoon als een jas. Nou ja, omdat daar, als je kijkt naar bijvoorbeeld zeker in de tweede liga, naar strijd, naar beleving, naar passie, naar werklust, ja, dan zijn er wel ook kenmerken die op mij van toepassing zijn. Hè. Dus vandaar dat mensen misschien zo denken. Als je kijkt naar het voetballen, hoe ik wil voetballen met mijn spelers, denk ik wel dat wij een soort voetbal spelen in de tweede liga, waar de meeste journalisten wel hun vraagtekens bij stellen of we daar wel mee naar de eerste liga kunnen promoveren. Op dit moment gaat het goed, maar het is wel een ander soort voetbal als dat ze gewend zijn. Ja, het is in elk geval een mooie ambiance. Daar heb ik even wat beelden van, om even een beetje in die sfeer te komen, van Bochum. Gert-Jan Verbeek, ziemlich entspannt. Dort und im schönen Ruhrgebiet, wo man den geilsten Fußball sieht, dort spielt der VfL. Dort spielt der VfL. Die Mannschaft ist hochmotiviert, die Spannung hier ein jeder spürt. Willkommen zum Duell, willkommen zum Duell. Hey, Flanke, Kopfballtor, drin ist er, Bochum kommt, das ist doch klar. Tedere, der VfL ist da. Hey, Flanke, Kopfballtor, drin ist er, Bochum kommt, das ist doch klar. Tedere, der VfL ist da. Hey! Dat is wel een lekker noemer, Gert-Jan. Dat loopt wel hingen, toch? Hij neuriede mooi, hè? Ja, neuriede, mooi neurie. Die slakers, dat kun je aan Duits wel overlaten. Ja. Want je wilde eigenlijk, vooral in het begin van de competitie ging het hartstikke goed. Maar dit leidt gevoelig, hè, want het is, de ambitie is om te promoveren. En de doelstelling is om gewoon Bob in te draaien. Ja, dit is verleden jaar om deze tijd was ik dus net 2-3 maanden aan het werk. En toen was het nog de doelstelling om zo snel mogelijk de onderste regionen weg te komen. Zodat we niet in de problemen kwamen om te degraderen naar de derde liga. We hebben dit jaar al een grote stap gezet. Hè. We doen mee bij de bovenste 5 met nog uitzicht op de derde positie. En dat is play-off voor eerste liga te spelen. Het gaat is zo'n punten. Ja, dat is wel groot, maar 9 wedstrijden gaan is dat nog wel mogelijk. Hè. Frits Korbach zei altijd, als je in de laatste wedstrijd geen 4 punten hoeft te halen, dan is alles nog mogelijk. Dan is het nog mogelijk. En hij heeft af en toe aardig de dans ontsprongen op die manier. Dus daar hou ik me dan maar aan vast. Okay. Hoe verhoudt zich dit tot Nederlands voetbal, Gert-Jan? Bochum in de Eredivisie bijvoorbeeld, waar doen ze dan staan? Ja, dat is hartstikke lastig om dat zo tegen elkaar. Het is een totaal andere manier van voetballen. Maar ik denk wel, en dat zie je ook aan onze begroting. Hè. Onze begroting is rond de 20 miljoen, 22 miljoen. Wel wat anders opgebouwd dan in Nederland, dus je kunt het niet helemaal vergelijken. Maar wij kunnen salarissen betalen die bij Heerenveen ook betaald worden. En ik denk als we tegen Heerenveen voetballen, we tinken tegen voetballen, ja, dat we zeker niet 10 keer kansloos zijn. Ik denk dat het 50-50 is. Ik denk dat Heerenveen onze manier van voetballen hartstikke lastig is. Kijk, dat gaf ik net ook aan, leeftijd vind ik geen excuus. Maar het is wel zo dat de gemiddelde leeftijd bij mij bij Bochum ligt rond de 5,26. Ik heb 30ers, ik heb midden 20ers en ik heb jonge jongens erbij. En wij hebben voor Duitslandse begrippen eigenlijk ook al een jong elftal. Maar hier heb je helemaal geen... Joey van den Berg is geloof ik de enige achter in de 20 en doet soms domme dingen. Ja, die is 30 hier. Maar die zit dan dat even net mooi, hè, vanwege zijn rode kaart. Ja, en de rest is allemaal rond de gemiddelde leeftijd bij Ajax, bij Heerenveen, bij Willem II, bij Cambuur. Het ligt allemaal rond de 1, 2, 23, 24 jaar. Ja. Dus die best op zijn best als het zij 20 ja, maar ook fysiek, hè. Je bent fysiek ook. Daarom is het ook in de tweede Bundesliga is het voetbal ook veel fysieker, hè, omdat je veel meer fysieke duels hebt. Er is ook meer power. En dat ontwikkel je in de lobby. Hè. Een van zijn klachten van Foppe was ook dat de jongens zijn nog niet gehard, niet goed getraind. Simon Teller was een jongetje. Ja. Jongens, we praten aan verder over de fysieke gesteldheid, vooral de verschillen tussen Duitsland en Nederland. Maar we moeten er eerst even hecht in, want we moeten naar de quiz. Naar de quiz. Hey. Mooi man. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. De vraag van deze week wordt stelt toch Cambuur-onvoller Martijn Barto. Ook deze keer heeft Arjen de Boer weer een ontzettend moeilijke vraag bedacht. Een maatje van mij speelde vorig jaar nog hier, maar speelt nu bij Heracles Almelo. Wie is dit? Is het A, Wout Drosten? Denk je nee, het is B, Tim Breukers? Of is het C, Ramon Zomer? Mail je antwoord van waantje naar pient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Heracles.
Ja, en de winnaar van Vliendewieken, dat is Douwe Broersma uit Mullum. En hij joeg het goede antwoord dat wie Wessel Dammers en wint er mooi het officiële Cambuur wedstrijdvaantje. Vanzelfs ken jou us Ekwert van het weekend vol enthousiasme op radio jaren over de Frieske profclubs. Daar zit Rolf de Vries morgen in Eindhoven bij PSV in Sportclub Heerenveen. En een dag later dan is Geert van Tunen te jaren over Heracles in Cambuur. En Gert-Jan, we hier niet kijken over de Bundesliga, de tweede Bundesliga, met Bochum. Is dat trouwens veroren als trainer? Ja, want je verandert continu. Het is een dynamisch proces. Je ontwikkelt je als trainer en je ontwikkelt je als mens. Dus dat maakt je ook een andere trainer. En dan moest je altijd eigenlijk overal mooi bemoeien binnen een club. En om de club naar die hand te zetten. Om een optimaal topsportklimaat dan te creëren. Dat is het eigenlijk nog altijd? Of is het ook verloren? De eerste verbouwingen hebben al plaatsgevonden. Oh nee toch? Zomer. Ja, bij Bochum. En de komende zomer. Kijk, daar gaan dat soort gesprekken ook over. Het gaat niet alleen het gaat niet alleen over geld of zo, maar het gaat met name over de sportieve vooruitgang. Waar kun je nog winst boeken? En je kunt ijzer niet met handen breken. Dus dat betekent dat je ook moet kijken naar de faciliteiten. Dus je moet alles op een niveau hoger brengen. Wil je de groep op een gegeven moment ook dat brengen waar je ze hebben wilt. Dat is de eerste liga. Nou, daarmee moet je ook naar je trainingsfaciliteiten kijken. En of dat een krachthonk is, of dat het de oefenvelden zijn. Of dat dan kunstgrasvelden zijn, dat maakt eigenlijk niet uit. Of de kleedkamer aan zich, die gewoon te klein is of te groot is of niet goed geleerd. Maar je zegt vooral naar budgetten en naar begruttings. Want dat je nou zegt, Leipzig, die zit op on. Die heeft volle meer te besteden eigenlijk als Jim. Nee, daar kijk ik totaal niet naar, want dat heeft geen zin. Wij kunnen nooit die begroting in één keer omhoog krikken. Of we moeten een sponsor krijgen die in één keer zegt van ik stop er 10 of 15 miljoen in. Red Bull Bochum, dat zou kunnen. Ja, Red Bull Bochum. Ja. De Red Bull Bochum. Ja, maar op het moment dat dat niet tot de mogelijkheden behoort, zul je creatief moeten zijn. Zul je het op andere manieren moeten doen. En dat gaat dan met name daar waarin je kunt onderscheiden, is de manier van voetballen en de manier van trainen. Hoe haal je het maximale uit spelers? En daarin kun je toch nog je onderscheiden ten opzichte van je concurrerende verenigingen. En daarin denk ik dat wij op dit moment op de goede weg zijn. Als je kijkt naar bijvoorbeeld een Düsseldorf met een begroting van 40 miljoen, die staan 1 laatste. Wij lagen met 3-1 van gewonnen. Ja, dan dat is de helft van onze begroting. Doen wij iets toch beter als Düsseldorf. Ja. Wanneer komt het dan weer waarom in Nederland? Als ik klaar ben in het buitenland. En wanneer is dat? Als ik nog een jaar in Duitsland. Hoe lang was het nog? Dat was voor mij dus ook een overweging om eerst met Bochum te gaan praten. Omdat ik altijd voor mezelf ook een aantal individuele doelen heb gesteld. Eerst was dat op een gegeven moment op mijn 40ste op eigen benen staan. Dat is op mijn 39ste gelukt. Toen heb ik geroepen, rond mijn 50ste wil ik eigenlijk wel naar het buitenland. Nou, ik was 51, ik kwam Nürnberg. Ja, als ik nu alweer terug zou gaan, dan is eigenlijk mijn carrière in het buitenland voorbij. Hè? Want als je naar een club als Heerenveen gaat, praat je ook over een lange dienstverband, 3-4 jaar. Nou, ik word deze zomer 54, ben ik 58. Ja, dan kun je nog een keer naar de Sahara gaan of zo. Of zoals Foppe toen gedaan heeft naar een mooi exotisch eiland, Tuvalu. Maar daar zie ik me nog niet zo snel toe geneigd. Ik wil graag kijken of ik ook in Duitsland het succes kan hebben wat ik in Nederland heb gehad. Kijken of ik door kan groeien naar de eerste liga, subtopper, dan wel top eerste liga. Nou ja, en dan kun je altijd nog terug. Ja, dat is al een keer naast Pep Guardiola zitten, hè, tijdens een persconferentie. Ja, 2 keer al. Ja, dat is toch mooi? Dat kan niet iedereen zeggen. Nee, dat kan ik net zeggen. Die Duitse competitie is toch fantastisch. Er zitten altijd een volle stadion. Zelfs in de tweede Bundesliga. Ik denk dat wij dat in Nederland misschien wat onderschatten. En dat is een keer mooi met de supporters om, met die kaartjes weer vol keper. En het voetbal is mooi om bij de Sjen en beleving. Ja, ik snap het wel. Ik zoek voorlopig. Ik zit toen de dokie Heerenveen, ik bleef even daar. Ja, maar komt er wel eens waarom naar Heerenveen? Want benam net als mij Johan Derksen, die site hield iets van die leidt de link tussen Dij en FC Twente. Dat scheelt toch net? Nou, ik ben natuurlijk opgegroeid in Enschede. Dus de eerste 20 levensjaren heb ik doorgebracht in Enschede. Maar die headlight bij Heerenveen? Jawel, omdat ik daar natuurlijk 25 jaar van mijn werkende leven heb doorgebracht. Hè. Als speler, assistent-trainer, jeugdtrainer, noem maar op. En later ook nog als hoofdtrainer. Hè. Dus, in een carrière is het niet veel mensen gedaan om maar 1 club te hebben. Zoals Foppe de Haan. Hè. Die is dan nog bij de Bond geweest. Maar ik heb nu al wat meerdere clubs achter mijn naam staan. En dan is ook Twente, was een mooie club om daar ook ooit eens trainer van te zijn. En ik denk dat Twente nog steeds een mooie club is. Alleen die hebben op dit natuurlijk de nodige problemen. En die zitten niet in de situatie waarin ik zeg van
Daar zou ik nu op dit moment leiding aan willen geven. Dat is ideaal, toch? Ik bedoel, continuïteit. Maar we waarom komen bij Heerenveen? Hij zei, wat een idee achter zitten. Dat is er bij Heerenveen nog net. Dat wat ze nou weer opbouwen. Luc IJzer is er kaam. Die kinderen, als het al je goed gaat opbouwen, komen dat hier. Nou, en of jou 4-4, dan is hij de koning van de Bundesliga. Dan ken je weer waarom naar Heerenveen. Ja, dat is wel eens zo. Als ik bij waarom kom, dan wil ik bij waarom komen als vastzitter bij Heerenveen. Nee, dat heb ik niet gezegd. Oh, niet? Ik heb gezegd, ooit kom ik nog weer terug bij Heerenveen. Of dat nog als trainer is, dat weet ik niet. Het zou best kunnen zijn, want mijn gevoel gaat wel steeds meer uit naar dat ik steeds meer interesse krijg in het beleidsmatige. Omdat ik vind dat kijk maar hoe moeilijk Heerenveen het vindt om goede beleidsmatige mensen te vinden na het hoofdstuk Riemen van der Velde. En die zijn er gewoon bijna niet. Die passen bij een club, die meedenken in de club, die de cultuur aanvoelen van de club. Nou, vind die maar eens. En het is ook nu maar weer afwachten of ze nu de juiste mensen hebben aangesteld. Maar Luc IJzinga. Maar komt er wel eens een keer bij waarom bij Heerenveen? In wat voor functie dan ik? Ik hoop inderdaad wel nog weer een keer inderdaad, in wat voor functie dan ook iets kunnen betekenen voor Heerenveen. Misschien wel als scout, als Riemen 95 is en denkt van ik heb toch een opvolger nodig. Dan ben je scout bij Sportclub Heerenveen. Of adviseur, ja. Want ik ben even naar Gerard. Want Gerard, waarom is het nou zo dreig eigenlijk om een trainer te vinden nou bij Heerenveen? Ja, nou ja, er zijn nog kandidaten zo zitten, hè? Want er zitten heel soort trainers met zijn diploma's in werk en die zitten toch aan de kant. Dus zo zitten er dingen nog. Maar ik denk dat het imago ik mij speelt. Dat weet ik net zeker natuurlijk, want ik ben geen trainer en dat juist ik net, dat zal ik nooit in een tas zetten. Maar ik denk dat iemand als Ad Langeler misschien ook wel denkt van ja, moet ik daar wel aan beginnen. Ron Jans is een goede kameraad van hem, ja, daar had er misschien ook wel eens wat hoe je had. En weet ik wel, zit oren meesken. Maar het bloedt toch misschien wel wat hingen. Net al, ja. Maar, hè. Het had een broeinest West de laatste jaren. Ja, ik kan me voorstellen dat mensen wat minder staan te springen meestal dan bij wijze van spreken 4 wielen of zo. Ja, en dat wil Heerenveen altijd de troetelclub wie eigenlijk van Nederland. Ja, wie dat die maag een beetje, volgens mij wel een beetje kwijt. Dat denk ik dat de goede gemeente, om het samen te zeggen, dat nog altijd wel vindt. Maar weet je niet dat de voetbal nog meer volgen, je bent dat wel kwijtraken, denk ik. Ja, hoe kun je dat gevoel, en vaak wie het dan de supporters die komen uit Amsterdam en dan wie Amsterdam, Ajax wie dan de eerste club en de tweede club wie vaak dan Heerenveen. Dat je net voor Ajax, maar ook voor Feyenoord en vaak wie de tweede club wie dan Heerenveen. Dat is nou minder worden. Hoe kun je dat gevoel, hoe kun je dat weer voor omkrijgen bij de club? Nou ja, kijk, daarom is het denk ik ook lastig om een goede trainer voor Heerenveen te vinden. Want dat moet bijna een chameleon zijn. Hij moet bovenal ook partijen kunnen verbinden met elkaar. Hè? Want hoe je het bent of verkeerd, je kunt mooie directeuren hebben en je kunt een mooie koffiejuffrouw hebben. Maar de post van hoofdtrainer is de allerbelangrijkste. Want dan gaat de hele club gaat mee in het succes van het eerste elftal. Dus hoe gaat hij met zijn mensen om? Ja, hoe gaat hij met de spelers om? Wat voor uitstraling heeft hij naar buiten toe? Kunnen mensen zich daarmee identificeren? Dan zul je ook zien dat de achterban meegaat. En dus er moet een man zijn die ook partijen weet te verbinden. Er is de laatste jaren bij Heerenveen een hoop strijd geweest tussen sponsoren, tussen spelers, tussen technische staf, tussen de directie, tussen adviseurs, et cetera, et cetera. Dus het is geen eenheid meer. En mensen gaan nooit mee in strijdende partijen. Want dan moeten ze een keuze maken. Dan moeten ze kiezen voor A of voor B. Ja? Het seizoen op een gegeven moment eens een keer maken, maatje. Zijn ze bij Heerenveen. Dan moeten we al je nieuwe meisjes erop, want er zijn al je geledingen. Wat vies ervan dat Hans Vonk er dan nog heel in zit? Ja, maar zo lang zit Hans Vonk er nog niet. En volgens mij heeft Hans Vonk met de voorgaande jaren niks te maken gehad. Hè? Want hij is bij mij een teammanager geweest. En toen ging hij naar Heerenveen toe. Ja. En van daaruit heeft hij gewoon zijn stinkende best gedaan voor Heerenveen. Dus volgens mij is hij niet van voor die tijd. Hè. Het Veenstra-tijdperk, dat heeft hij helemaal niet meegekregen. Nou ja, zo de ondernemingsdrieën, het OSSH, het stichting bestuur en of vierde partij, nou ja, het personeel dus eigenlijk. Die voelen eigenlijk dat hij voortgong. En hij is toch zittenbleun op dit moment, ontnouta. Ja, daar weet ik niet. Daar weet ik niks van. Ik weet alleen wel dat het natuurlijk een gedrocht was wat ze hiervoor hadden. Hè, met dit T-board. En dan moet je verschillende bazen dienen. Ja, dat lijkt me ook knap lastig. Ook voor een man Hans Vonk. Ik ken Hans Vonk zijn taken en verantwoordelijkheden ook niet. Dus hij wordt hier en daar een manager genoemd. Ja. En dan lees ik weer dat hij directeur is. Nou, dat komt omdat de media dat verkeerd. Hij is technisch manager. Hij is technisch manager. Hij is eigenlijk verantwoordelijk voor het oorstellen van de groep.
Nou, dat is bij de VAR of zo, want als manager heb je volgens mij geen eindverantwoordelijkheid. Nee, en dus dan ben je altijd verantwoording afleggen aan. Je bent uitvoerend als manager. Ja, maar dat is dan nou zit je in een Eisinga tussenlaag. is nou de baas en die kan gewoon vonk beoordelen aan het eind van het seizoen. En kennen ze. Ja, maar hoe kan er weer een beoordelen of een voetballer goed genoeg is of een trainer goed genoeg is? Ja, precies. Maar waar moet je dan... Waar moet dan de beschuldigende vinger als je net tevreden bent hoe de kwaliteit van de selectie? Die geeft toch aan de technisch manager dan eigenlijk? Nee, maar de vraag is of het maximale uit de selectie wordt gehaald. Dus dan kun je ook de beschuldigende vinger naar de trainer of naar de trainers wijzen. Je hebt het net over Tieme Klompen. Nou, die zit er ook al 3 jaar. Ik had als assistent-trainer een grote stem in spelers die gehaald werden, ja of nee. Ja, want ik had een mening over wat er bij de jeugd liep. Ik had een mening over de scouting die met spelers aankwam. Want die ging ik bekijken of ik ging de video's bestuderen. Ja, dus dan was dat ook als ik daar al wat lang... Ik heb daar jarenlang gezeten. Ja, dan is dat ook jarenlang mijn groep. Hè. Dan ben ik mede verantwoordelijk. Hè, het onlukken van Nijs begint altijd in hoe list met de technische staf. Tuurlijk, wat heeft een scouting eraan om spelers aan te brengen die een staf niet ziet zitten. Alleen het probleem is dat ik toen de tijd ik hoofdtrainer werd... veel minder vaak spelers kon gaan beoordelen. Als assistent-trainer werd ik wel eens ergens heen gestuurd. Dan zeg ga jij er ook eens heen kijken. Maar dan is het maar een momentopname. En dan heeft zo'n scout zo'n speler 5, 6 keer gezien. En ik zie hem 1 keer. En ik zie hem een keer niet goed. Dat kan toch? Ja. Nou, en dan moet ik zeggen, die moet je niet halen. Ja. Nee, dan moet je gewoon zeggen, oké, waar ga ik heen? Naar wie? Ik ga kijken. Wat zijn zijn kwaliteiten? Voor welke positie wordt hij gehaald? Ja, hoe past hij dan in ons systeem? Nou ja, en dan moet je... En dat is iets wat Riemer fantastisch kan. Ik denk dat Riemer een van de beste scouts is van heel Nederland. Misschien wel van Europa. Maar die doorziet altijd van... Hé, dat kan die. Maar dat en dat zou hij kunnen leren. En dan wordt het dat en dat zo'n type voetballer. En binnen de wijze waarop wij voetballen... zou hij op die en die positie kunnen spelen. Ja, maar heel vaak worden er spelers gehaald uit Zweden en Scandinavië met name. Ja, die spelen niet op de positie waar hij ze gescout heeft. Of waar Heerenveen ze gescout heeft. Hè? En dat leidt dan aan de H-trainer. Dat ligt dan weer aan. Ja, maar daarom zeg ik ook, het is een cultuur. Het is een cultuur we weten hoe we voetballen willen. We denken hetzelfde over voetbal. We denken hetzelfde hoe we dat gaan trainen. Ja? En daarin zoeken wij dus bepaalde spelers. Maar ja, als je als scout op pad wordt gestuurd en je weet niet wat de trainer wil. Omdat je niet duidelijk ziet wat de trainer, hoe die wil voetballen. Of hoe die wil trainen. Of hoe die traint. Of je bent ontevreden over de wijze waarop die traint. Ja, dan kun je wel spelers halen. Maar dan houdt het op. Het is altijd een samenwerking tussen het halen van spelers. Ja, en dat is dat is de eerste stap. Het binnenhalen van spelers met kwaliteit. En dan gaat het om die kwaliteiten te ontwikkelen. En daar is een trainer voor. Maar nou gaan ze het contract bij Gelieks van Otikba verlengd. Maar bij Joey van den Berg is ze van nou nog even net verlengen. Want wat even zien hoe het gaat met de nieuwe trainer. Is het dan scheef dat ze die ine wil verlengen en de oren net? Nee, omdat zij kijk, je kunt op een gegeven moment ook niet langer wachten. Nee, ja? Nee. En duidelijk is dit ook een signaal naar Joey dat er twijfel is. Ja. En dat die twijfel kan weggenomen worden door de hoofdtrainer. Dat de hoofdtrainer zegt, moest luisteren. Tuurlijk. Want kijk, Joey van den Berg is als linker centrale verdediger. Maar Van Aken is zijn beste positie. Ja. Van Aken, ja, die heeft de toekomst. Ja. Joey van den Berg is 30. Ja. Dus daar zit niet zoveel restwaarde meer op. Nee, toch gaat Foppe de Haan wel eens zijn van Joey is eigenlijk, die steekt er wel met kop en schouders Bob uit. Dit is een selectie, dat is eigenlijk de beste Het halen van rode kaarten. Nou ja, daar is Jack heel goed in. Kunnen we even een cent trouwens. Penalty. Strafschop, zegt Blom. En rood ook nog voor Van den Berg. Van den Berg krijgt rood. Van den Berg krijgt rood. Die krijgt rood. Oh. Zijn 7e rode kaart in de Eredivisie. Ja, het is de enige jongen van 30 hier in de selectie. De routinier eigenlijk. Hij maakt zwaartje van het evenwicht binnen het balans binnen het team. Maar hij gaat constant over de scheef. Is het echt dom? Ja, ik heb niet constant hoe de schreef. Ja, het zit er gewoon ongelooflijk goed goed steeds. Dan praten we gewoon een beetje maar het is geen tafel op een gegeven moment. Nee, het is net hij is geen deeskop. Die laatste trap ik. Ik bedoel, hij komt dom in. En ik snap echt heel goed dat hij skiezen toch de rode kaartje houdt. En het is ontzettend dom van hem. En meerdere acties. Maar als die drie rode kaart nou op een riegen zoals die eerste, rekt het er hem eigenlijk nauwelijks. En is misschien een trobbeelse speler. Ik geef hem net die rode kaart. Maar die tweede gaat hij over de bal heen. Hij komt raar in. Maar ik vond ik die rode kaart. Nou ja, die laatste, dat is dan nog... Die laatste is donkereerd. Maar goed, hij komt nou
wel in de ja, Rigiet is die met Gregor van Dijk. Hij had meer reden kaart als Tom Patinama en hoe heet het al? Cor Lems. Zo, hoe komt hem was steeds. Dat valt reuze mooi. Hoe komt hem was steeds. Dus hij is de iedere keer op dat plak. En dan is het wel net terecht, wel terecht. Ja, hij moet ik net in dat soort situaties hoeven komen. Is het dom? Nou ja, als je 30 jaar bent, dan verwacht je andere dingen. Maar ik heb jou hier laten debuteren bij Heerenveen. Toen was je 18, 19 jaar. En het is altijd een jongen geweest die de nodige zorg had in de begeleiding. En dat is ook op een gegeven moment misgegaan, hè? Want hij was een groot talent en wij hebben hem toen laten gaan. Hè? Eigenlijk liep zijn contract nog een jaar door, maar wij hebben met elkaar afgesproken dat we niet doorgaan. Toen is hij teruggegaan naar de amateurs. En dan moet ik zeggen dat hij dat wel knap heeft gedaan, dat hij toch weer via die weg het betaalde voetbal heeft bereikt. En ik vind Joey ook al een goede voetballer. Alleen als je op die 30ste nog steeds, en je kunt niet meer praten over een incident, het is structureel wat hij laat zien. En het gaat niet alleen over rode kaarten, het gaat ook over gele kaarten. Het gaat ook over zich gedrag in de warming-up. Ik heb een keer een akkefietje met hem gehad dit seizoen bij Ajax, waar hij die middelvinger omhoog steekt. Dan kan hij zeggen van ja, het was een geintje met de keeper van Ajax, hoe heet hij, van Zwolle? Diederik de Boer. Ja. Diederik de Boer. Maar zulke dingen moet je gewoon niet, want er zitten daar al 30.000, 40.000 mensen in de warming-up te kijken. Die begrijpen dat niet. En dus moet je als voorbeeld zijnde, aanvoerder van Heerenveen, moet je dat soort dingen niet doen. En dan kun je naar de hand wel gaan uitleggen wat de bedoeling was. Maar het zijn gewoon hele domme dingen. Ja, maar je hebt over de I-factor van de gunfactor van Heerenveen. Zo'n speler krijgt nooit de gunfactor. Hè? Want wij zitten hier ook weer discussiëren. Iedereen heeft daar een mening over. En wat hij doet is gewoon niet goed voor de uitstraling van Heerenveen. En hij is nota bene aanvoerder. Dus de vraag is, moet hij wel aanvoerder zijn? Ja. Ik denk soms wel eens dat hij hem, want hij is de oudste. Hij is de routinier dus in de ploeg. Dat hij hem echt stoort om die oren jongens. En dat hij denkt van ja, ze doch het te min. En dan doch ik me stinkende best. Maar ja, hij vindt hem denk ik zelf een van de betere voetballers van het team. En hij vindt dat die oren misschien minder het werkje. En dat hij zoiets heeft van, ik zal nou eens even Shell litten. Even het goede vakje. Het is compensatiegedrag, denk ik. Maar dan let dat wel op een verkeerde manier zien. Ja. Krijg wat Gert-Jan zei, het is een aanvoerder. Dus, en dan kan je een voorbeeld wijzen van die ploeggenoten. En dat is net terug bij de seatline op een middellijn zo'n soort acties. Als dat zou zo zijn, wat jij nu zegt, ja, dan zou ik hem al lang weggestuurd hebben bij Heerenveen. Want dan is het wijgevoel ver weg te zoeken. Dat is altijd hetzelfde. Ik had het verleden ook wel eens zo. Toen ik zelf nog speler was, ja, en Maarten de Jong kwam voor de microfoon, ja, dan stelden ze de vraag aan Maarten, ja, jij hebt je best gedaan. Maar het was niet veel. Ja? En heel vaak gaf Maarten daar nog een goed antwoord op. Hij was één van de 11. Ja? Maar je zult de mensen tekort geven die zeggen van ja, inderdaad, het was niet best. Ja? Dat pleit hem dan vrij. Ja, jij bent als aanvoerder verantwoordelijk voor het wijgevoel, voor het team. Jij bent onderdeel van het team. Als hij zich stoort aan spelers, moet hij dat bij de trainer kenbaar maken. Dan moet hij dat in een teambespreking kenbaar maken. En moet hij op de training zich laten horen en laten merken. Maar niet door frustratie. Want dan benadert hij zijn team. En dan is hij nog veel erger als zijn medespelers. Ja. Jongens, even een rondje nog. Want wat mankeert er op dit stuit om Heerenveen? Denk je hem? Oh jeetje, nog even een kwart rondje? Ja, even een kwart rondje. Is het stafvolle mis? Ja, er is wel een heel soort mis, vind ik. Ik vreemd me wel... Wat is het belangrijkste wat er mis is? Het is geen team. Het is geen team. Losse handlinies, het is interviewsrecord, er is geen vertrouwen. Ze zijn al bij volgend seizoen bezig, ga ik het idee. En dat wil ik wel eens zijn, hè, de spelers. Van even minuut zitten nog. De binnennotte spelers die zitten net heel erg zitten in Foppen. Het is net dat het een enorme menigte is in de spelersgroep die dat had. Maar ja, je jedden wel eens wat, je krijgt wel eens een appje. Dat ik denk ze nemen Foppen wel serieus nog? Nou ja, dat denk ik wel. Maar het trainen, dat bevalt ze net altijd even goed. Nou ja, dat kind dan nog. En tactische keuzes bezig net altijd. Maar je ziet dat ze Veerman en tevreden nou dit seizoen teleurstelt binnen en zagrijnig binnen. Ja, dat kan iedereen wel begrijpen. Maar dat straalt er wel eens uit. Ja, wat vies ook, Gerard? Ja, wisselvalligheid. Ik bedoel, dat komt denk ik door jeugd, is dan vaak door de leeftijd. Maar het is een soort schizofreen elftal. Ik bedoel, je weet nooit precies uit de wedstrijd begint wat voor wedstrijd als de Schenk race van Heerenveen. Het stom is toch als dat een team short. Senelli, Larsson, Van Aken, ook een goede verdediger. Sint-Just, supertalent misschien wel. Best wel goede voetballers, toch? Denk ik dan. Alle goede voetballers. Gert-Jan had er eerst van doel. Het slotwoord is van Gert-Jan. Wat mankeert er, Visto, in die eigen Heerenveen op dit stuit? Geen identiteit. Geen identiteit? Op zoek naar een eigen identiteit. Die zijn ze kwijtgeraakt. Dat gaat niet van vandaag op morgen. En daar vind ik, daar kun je alles aan ophangen. Op het moment dat je geen eigen identiteit hebt, is het altijd zoeken en hopen op incidenteel succes. Maar als je structureel succes wilt hebben, succesbeleving, je wilt de gunfactor weer terug hebben, zul je op zoek moeten gaan naar je eigen identiteit.
Cambuur is Cambuur, Heerenveen is Heerenveen en Groningen is Groningen. En die identiteit die ben ze gewoon de laatste jaren ben ze die kwijtrekken naar al het helling van al die verskate haattrainers. Zeg maar, Ik geloof dat al die mensen in de loop der jaren het beste met Heerenveen voor hadden. Alleen het is nooit meer een harmonieus geheel geweest. Met een eigen identiteit en een wijgedachte. Van alle monden spraken uit één mond. Nee, iedereen sprak voor zijn eigen toko. Ja, en handelde daar ook naar. En ja, dat gaf strijd. En die strijd, daar gaan altijd koppen rollen. Ja, vind nou nog maar eens, want er zijn best hele goede mensen volgens mij binnen die organisatie aan het werk geweest. Maar die hebben als eenling rondgelopen in de club en zich onbegrepen gevoeld. Nou ja, en vind nu nog maar eens goede mensen om die club weer in de goede richting te duwen. Ja. Nou ja, misschien komt het goed, want Quincy Awusu-Abei zal mooi trainen hè, bij Heerenveen. Dus dan komt wellicht alles goed. Heren, Tiegetank van je komst hier in Beansport. En zag hier Beansport op internet. Van nou nog een hele gezellige dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And His Royal Highness is on the hunt for his next prediction. PSV Heerenveen. PSV goede ploeg. Luc de Jong, Nansing, Ernie Brans. That was in the 70s. Mr. Brans is 60 years old. He doesn't play for PSV anymore. Niet? Dan wint Heerenveen. Beansport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.